In Friesland binnen staan 174 SVR-campings. Een daarvan is camping Wilhelminahoeve bij Appelskeer. Eigenaar Jan Skeepstra is net blij met een eventuele btw-verheging. Nee, dat is gewoon financiële moord in de recreatie. Dat is niet best. Ik wil maar zeggen, dan komt er heel wat geld bij je overheen en dan lopen de campings leeg. Ja, dan gaan de campings over de kop, denkt u? Dat dacht ik wel. Ja, dat is verschrikkelijk voor heel veel mensen, denk ik. Ik vind het heel jammer, want eigenlijk is kamperen... Hè, mensen maken steeds minder buitenlandse reizen omdat ze steeds minder te besteden hebben. En dan gaan ze juist op de binnenlandse, het recreatiegebied, gaan ze daar nog eens een keer hogere btw op loslaten. En dan denk ik van ja, je tast weer een hele hoop mensen, grijp je in de portemonnee. De Stichting Vrije Recreatie is oprichten voor liedskalig, gastvrij en net het jaar kamperen. Wij zijn al jaren lid van de SVR. En dat heeft vooral te maken met het kleinschalige. Vaak op de mooiste plekjes in Nederland. Het is niet zo gecultiveerd. En betaalbaar. Ook heel betaalbaar, absoluut. We moeten ook zeggen dat we een gastvrij land zijn. Ik wil maar zeggen, we nodigen die mensen uit de hele Nederland en het buitenland. En we zeggen, kom hier naar Friesland toe en dan moeten we ze ineens weer zoveel belasten met die omzetbelasting. Dat is niet gastvrij. De toeristenbelasting is al erg genoeg. Ook gruttere campings worden rekken toch de maatregel. Die grote campings die krijgen die klap ook dubbel. En die zijn al duur, dus er komt er nog veel meer bij. De tarieven aanpassen is voor Lietse campings geen optie. Dan kan het net meer uit. We betalen ze rond de €15 met de hondjes. En ja, dat is nog een leuk tarief, hè, waar je nog eens een weekendje weg kunt. Ja, want anders zou u misschien minder lang gaan. Ja, dan moet je moet toch kijken naar je totale budget. Ja. Als je dan een paar euro per nacht meer moet gaan betalen, ja, dan ga je korter op vakantie, stel ik me voor. Doodzonde.